welkom allemaal weer bij deze nieuwe vlog. Vandaag ga ik jullie vragen beantwoorden. Ik heb namelijk best wel veel vragen gekregen naar aanleiding van vorige video's. Hele uiteenlopende vragen, dus dat vond ik wel erg leuk. Ik denk, dan maken we er even een Q&A van. Maar dan wel anders dan anders. Ik ga niet stilzitten om jullie vragen te beantwoorden. Ik ga jullie gewoon meenemen in mijn dagelijkse bezigheden. En ondertussen beantwoord ik jullie vragen. Het is zo grappig om te zien dat we achtervolgen worden door de katten. Dan ben ik een beetje zo aan het rondfilmen. En dan denk ik, wat zit daar nou? Zit er weer een kat? Kijk, daar zit hij weer achter me. Dan komt de Diana. Zit ons overal te achtervolgen. Ik zie jullie wel. We zijn op een heel mooi plekje om te kijken naar een weetspies. Dat is zeg maar een houtgestookte kookstel voor in onze keuken. En heel zonde, ze gaan er dus gewoon uitslopen. Die mensen hebben blijkbaar een nieuw huis gekocht. Ja. Op een heel idyllisch plekje zo, aan de zee. Moet je daar kijken, op het hoekje. Dat is ook leuk om te zien. Ja, ik zal het wel even filmen, maar het is echt een heel mooi plekje. De Oostzee ga je op. Ja, het is echt een mooi plekje. Ik zal het even laten zien. Laat zien. Wetspies. Weetspies. Weetspies. De weetspies. Ja, weetinten. Ja. Vi har en weetspies. Titta vad vi köpte. We hebben hem gekocht. Ja. En hij is loodzwaar. En nu weten we niet hoe we hem uit de auto gaan krijgen. Dus ik denk dat Richard even hulp moet inroepen van onze Vikingburen. Dan kunnen die even helpen tillen. Maar ik ben er wel blij mee. Dus ja, mocht er nood aan de man zijn, kunnen we hem altijd installeren in de keuken. En dan kunnen we gewoon koken. En anders dan moeten we eventjes wachten tot we met de keuken beginnen. En dan kan hij geïnstalleerd worden. Dan moeten we eerst beginnen met slopen. Het een en ander slopen in de keuken. En, daar kijk ik dan wel tegenop. Dan moet je moet het eerst erger maken, zeg maar. Voordat je weer wat kan opbouwen. En ik ben al bang zo van, oh shit, wat kom je tegen? Maar, nou ja, dat gaan we uiteindelijk wel aanpakken. Ja? Komt vanzelf goed. Een plekje? Er zit een plekje. Ja. Dacht ik. Nee, dat hoort aangesloten te zijn op de pijp. Dat is de kachelpijp. Oh ja, deze moet je eraf halen. Dus hij gaat of daar de muur in. En als die daar... Ja, hij gaat hier de muur in. Deze laten we dicht. Dat ligt er maar aan. Als je hem daar niet kan aansluiten bij ons op de schoorsteen. Jawel, dat gaat gewoon gebeuren. Ik ga niet deze gebruiken. Want dan moet hij nee, maar dat weet je niet zeker. Want als het gat namelijk hoog zit. Zou zomaar kunnen dat bij ons op de schoorsteen het gat hoog zit. En dan kan je hem hier niet aansluiten. Dan moet je deze doen. Dan haal je deze schroefje los. Die doe je daarop. En dan gaat dat pijpje hierop. Ja, maar er zit geen hoge aansluiting. Hebben jullie Richard wel eens boos gezien? Dan ga je dat nu zien. Nee, Heb je dat gezien dan? We gaan een nieuwe aansluiting maken. Er is geen aansluiting meer. Ik ga je even filmen. Heb je dat dan gezien? Nee, maar er is geen aansluiting Dat meer. weet jij niet. Maar waar moet hij zitten dan? Er is toch ooit een Doe maar uit, want dit gaat het niet worden. Er heeft ooit een veespies gezeten, Ries. Ja. Maar alles is dichtgemetseld, Lidie. Het is allemaal weer dicht. Het is gewoon aan het maken waar je wil. Ik mag niet. Nee, niet filmen. Mag hem niet filmen. Wat zei je tegen mij? Nee, maar dit kwam er ook uit, hè? Schelde je me nou uit voor piep? Heb je dit gezien? Dat dit er ook uit komt? Ja. Alles kon los.
Alles komt los. Maar we kunnen hem nou nog niet zien. En want hier hij kan je hem zit, dus vastschroeven. Oh, hiernaast komt nog dat watertankje. Of aan die kant of aan die kant. Die zet je hier aan vast. Ja, maar dan hoort er een extra dingetje op. Want die is breder dan dit, Ja, hoor. maar die zat aan die watertank vast. Dat kan ik je laten zien. Oké. Vanaf een schroevendraaier pakken. Nou, zoals je ziet is al het sneeuw weer weg. Er zijn echt nog van die hele enkele plekjes, zoals hier. Dat je een klein beetje sneeuw ziet liggen, maar de rest is verdwenen. En dan vandaag met het zonnetje erbij, dan voelt het weer een klein beetje als lente. Dat is ook wel weer gek. Ik merk dat ik nog niet toe ben aan de lente. Maar waarschijnlijk is dat ook niet het geval. De natuur is er ook nog niet aan toe, ga ik vanuit. We hebben nog wel even een klein beetje sneeuw nodig, denk ik. In ieder geval nog koude dagen. Maar het is, ja, volgens mij denk ik sinds een heel lange tijd een hele milde winter. Tot nu toe. Laten we niet te voorbarig zijn, want ja, je weet het niet, hè. Er kan zomaar van alles nog aankomen. Zo grappig dat wij in onze eigen tuin gewoon van die hertenpaadjes hebben. Ik loop wel even met jullie naar achteren toe, waar voorheen onze paarden hebben gelopen. En dan kan je ook zien dat het bij ons op het terrein gewoon veel te nat is. Dat zie je terug in een van de eerste vlogs van mij. En hier lopen de herten dus ook doorheen. Je ziet zelfs nog een klein stukje van ons hek. Waar de elektriciteitsdraad en zo doorheen heeft gelopen. En hier is het gewoon een klein moerasje. En het hertenpaadje loopt eigenlijk hier zo door het bos in. Wel grappig om te zien. Dit is de oude varkensschuur. Die dus bij ons huis vroeger heeft gehoord. Maar omdat ze toen het huis of het grond hebben opgesplitst. Behoort deze dus bij het terrein van de buren. Net zoals de grote schuur die je daar ziet. Die is ook van de buren. En het kleine aanbouwtje die je hier ziet. Dat is dus onze carport. Die is van ons. Maar dit stukje grond hoort er nog bij ons. En ja, daar doen we op dit moment eigenlijk helemaal niks mee. Jullie zien mij regelmatig wandelen hier in het Zweedse bos. En ik kreeg de vraag van, zijn er dan geen wilde dieren? En is dat niet gevaarlijk? Ja, er zijn wilde dieren hier in het bos. En het kan gevaarlijk zijn. En dat ligt eigenlijk helemaal aan de omstandigheden en ook ja, welke wilde dieren je dus tegen gaat komen. Wij wonen in Zuid-Zweden, in de regio Småland. Van alle wilde dieren die er in Zweden zijn, hebben we geloof ik alleen maar de beer hier niet. En alle andere dieren die zijn hier wel. En dan heb ik het zo over natuurlijk de herten en de elanden en de wilde zwijnen. Maar ook de dassen, de veelvraat, linksen en de wolf.
En vast nog wel wat andere dieren. Maar in ieder geval niet van het categorie grootte dat ze heel erg gevaarlijk kunnen zijn. Ja, slangen hebben we trouwens ook. Maar dan hetzelfde als wat we in Nederland hebben. Namelijk de adder. Ik heb nog geen wolf of lynx ontmoet. Ik heb wel wilde zwijnen gezien. Elanden en de herten. Maar de herten die doen niks. Die maken rechtsomkeer en dan zijn ze weer weg. De elanden kunnen wel degelijk gevaarlijk zijn, want die kunnen je aanvallen op het moment dat ze zich bedreigd voelen. Maar 9 van de 10 keer blijven die op een hele grote afstand en zullen ze ook weggaan eigenlijk. Net zoals elk wild dier. Een gezond wild dier zou als hij zich niet bedreigd voelt, dan vermijdt hij je gewoon en dan zal je ook niet zo snel een pad kruisen met ze. Maar ja, zeg nooit nooit, want het kan natuurlijk altijd gebeuren. Maar een eland kan dus gevaarlijk zijn op het moment dat hij jongen heeft of dat hij in het nauw gedreven wordt, zeg maar. Of als je hem heel erg irriteert. Een mannetje in de bronstijd bijvoorbeeld, ja, kan me wel iets bij voorstellen. Nou, wat ik al zei, beren komen wij hier niet tegen, maar een wolf en een lynx, die leven hier wel. Ook die blijven ver bij ons vandaan, die zullen we ook niet zo snel tegenkomen. Maar... ja, voor je huisdieren bijvoorbeeld kan een lynx bijvoorbeeld wel weer heel erg gevaarlijk zijn. En voor de rest is het denk ik hetzelfde als dat je in Nederland het bos ingaat. Want op het moment dat jij de Hoge Veluwe opgaat, kan je natuurlijk ook wilde zwijnen en edelherten en zo tegenkomen. Ja, dus je moet dezelfde voorzorgsmaatregelen treffen. En als jij al een beetje lawaai maakt, dan zijn ze sowieso... maken ze rechtsomkeer en zul je ze niet meer zien. Maar dan kom je ze ook helemaal niet tegen. Dus ik probeer wel zo stil mogelijk te zijn als wij het bos ingaan. Zodat we ze juist wel zien. Ja, en dan hopen dat ik niet een boos wild zwijn aantref. Maar ik moet zeggen, heel af en toe als ik helemaal alleen loop en ik hoor echt van alles ritselen in het bos. Dan heb ik ook wel even zoiets van, oh chips, ik hoop niet dat ik nu wel tegenkom. En terwijl aan de andere kant hoop je juist ook weer wel dat je wat ziet. Dus ja, dan maakt het een beetje dubbel. Maar ja, ik ben tijdens het wandelen nog geen wilde zwijnen tegengekomen, maar wel in de auto. Nou ja, dan zitten we veilig natuurlijk. En ook dassen hebben wij wel gezien terwijl ik in de auto zat of tijdens het wandelen op een afstandje. Maar ja, die rennen eigenlijk heel hard weg. Dat is wat ze normaal doen en dat doen de meeste dieren. Ondertussen ben ik bezig met de ramen vast aan het voorbereiden, zodat ze geschilderd kunnen worden op het moment dat de temperatuur weer wat omhoog gaat. Dan hoop ik dat hij nog een keer naar beneden gaat en dat we sneeuw krijgen, maar het is nu best lekker weer. Het is zoiets boven 0 en ja, eigenlijk helemaal niet koud. Dus ik dacht van, nou weet je, ik ga dat alvast doen, want strakjes dan weet ik het wel weer. Hebben we het gewoon in één keer weer hartstikke druk met alle voorbereidingen rondom de moestuin. Plus we gaan ook nog een keertje naar Nederland in februari. En dan, ja, wat maar gedaan is maar gedaan, denk ik dan maar zo. En ondertussen dacht ik van, misschien is het wel leuk om eventjes weer een volgende vraag te beantwoorden. Ik kreeg namelijk de vraag over de stilte van de sneeuw. En ja, vind je dat dan niet vervelend? Is je hoofd dan niet te leeg? Of kan je dat dan ook niet meer bedenken? Dat was de vraag. En dat vond ik al wel heel erg leuk. Want ja, inderdaad, dat kan je dan op dat moment ook niet meer bedenken. En dat is juist zo fijn. Die sneeuw die heeft iets magisch. En dat zorgt er gewoon voor dat alles even stil wordt. En ook je hoofd dus stil wordt. En hoe fijn is dat? Want die hoofd die kan nog wel doormalen. Ik denk dat ik niet de enige ben waarbij dat zo is. Nou moet ik zeggen dat ik heel goed in ben om stil te krijgen. En dat ik er niet meer zo last van heb. En dat is ook omdat ik het dan minder opzoek in allerlei prikkels opzoeken. Maar op het moment dat er allerlei ideeën door mijn hoofd gaan, dan wil dat nog wel eens
ja, zo ver doorgaan dat ik er niet van kan slapen. En ik heb me inmiddels zo opgetraind dat ik niet daar meer naar op zoek ga of het aanwakker, zeg maar, in de avond. Omdat ik weet dat ik dan niet meer kan slapen. Maar die sneeuw, ja, op het moment dat het sneeuwt, moet je gewoon niet binnen blijven zitten en wachten van, oh, ik wacht wel even tot het over is en dat alles wit is. Nee, ga maar naar buiten, ga maar die sneeuw in en dan ga je het vanzelf merken dat je er gewoon stil van wordt. Althans, ik wel en ik vind het heerlijk. Nou, we hebben net even een bakje koffie gedaan en ik dacht van, ik kan wel eventjes weer een vraag van jullie beantwoorden. Ik heb namelijk de vraag gekregen of wij, voordat we gingen emigreren, wel eens eerder in Zweden waren geweest. Mijn ouders die hebben namelijk 10 jaar lang een huis gehad in Värmland. En daar zijn wij meerdere malen op vakantie geweest. En dus ja, wij waren al lang geleden verliefd geworden op Zweden. Deze omgeving waar we nu wonen zijn we ook verliefd op geworden. En ja, wij houden wel van het glooiende landschap hier. De afwisseling tussen bos en meren. We zitten dicht bij de kust. Dus ja, dat maakt dat het voor ons heel erg fijn is hier. En wij houden ook wel van het rotsachtige. Ik weet dat niet iedereen dat leuk vindt, maar ik vind dat juist heel erg mooi. Dus de vele rotsen in Småland zijn wij juist wel verliefd op geworden. En ik kreeg ook de vraag van, leuk, jullie hebben een huis gekocht in Zweden, maar wat doen jullie eigenlijk nu voor werk? Ik heb in Nederland heb ik dus een winkel gehad. Ik heb in eerste instantie de webshop nog eventjes aangehouden. Omdat ik iemand had in Nederland die voor mij de pakjes inpakte en alles op de post deed. Uiteindelijk ben ik daarmee gestopt. Omdat degene die dat voor mij deed ook naar Zweden is geëmigreerd. Dus dat was niet meer te doen op deze manier. En ik merkte ook dat mijn energie er niet echt meer op zat. Omdat ja, al mijn tijd eigenlijk nu gaat in alles rondom het huis. En in eerste instantie ging er een heel veel tijd naar de paarden. Nu gaat er veel tijd naar de moestuin. Maar ook nog steeds alle wensen die we hebben in het opknappen hier van onze woning. En ik ben aan het vloggen geraakt. En daar gaat ook aardig wat tijd in zitten. Maar ik doe het allemaal met heel veel plezier. Dus ja, een betaalde baan naast YouTube. Want daar begin ik ook een klein beetje mee te verdienen nu. Maar dat is maar een klein beetje. Het is een leuke vergoeding, zeg maar. Het voelt een beetje als een vergoeding omdat je vrijwilligerswerk doet of zo. Maar wel heel fijn dat die vergoeding er is. Dus dat is mijn werk op dit moment. En gewoon zorgen dat we eten op tafel hebben. En ja, dat voelt eigenlijk heel erg fijn. Geeft mij in ieder geval heel veel meer rust. Richard die heeft nog zijn werk in Nederland. Hij gaat 1 week per maand, reist hij dus heen en weer naar Nederland. Ja, de rest van de dagen werkt hij thuis, vanuit huis. Ja, hij kan dat allemaal prima op deze manier doen. En hij vindt het allemaal nog heel erg leuk ook om te doen. Dus op deze manier ja, kunnen wij dit nog doen. Nou kreeg ik ook nog de vraag over loppis. En een loppis is eigenlijk niks meer dan een rommelmarkt. En of iedereen zeg maar zomaar een loppis kan beginnen. In je eigen schuur bijvoorbeeld. Dan moet ik even hier de deur openmaken. Dit is namelijk de bovenruimte van onze schuur. En daar ga ik je nu even mee naartoe nemen. Want hier hebben wij eigenlijk al onze spulletjes opgeslagen. Zoals kerstspullen. En ik wil eigenlijk allerlei spullen gaan uitzoeken. En een kleine loppis aankondigen hier op een Facebook forum. Zodat mensen hier naar ons toe kunnen komen. En dan komt dan inderdaad gelijk op een van jullie vragen uit. Van mag je dan zomaar zo'n loppis bij jezelf beginnen in de schuur? Nou, voor zover ik weet is dat inderdaad mogelijk. Zolang je maar niemand daarmee lastig valt. Daar zijn niet echt direct regels aan verbonden dat het niet mag. Dus ja, iedereen mag dat zomaar doen. Als het een loppis is die je eenmalig houdt, dan is het sowieso geen probleem. Je mag sowieso tot 50.000 kronen per jaar bijverdienen.
Dus dat is dan helemaal geen probleem. Mocht je echt een vaste tweedehands boutique zeg maar willen beginnen, hou er dan wel rekening mee dat je natuurlijk gewoon binnen het belastingstelsel valt. Want je gaat dan echt een winkeltje beginnen. Zo, hallo, goedemorgen. Ik ben gelijk eventjes iets nieuws aan het uitproberen. Want ik kreeg van Richard namelijk een heel mooi microfoontje cadeau. En hopelijk helpt dat tegen al de windgeluiden en zo in onze video's. Want er staat hier af en toe gewoon wind. En als die over de microfoon heen gaat, dan hoor je dat gewoon heel erg goed. En op deze manier moet het volgens mij goed te voorkomen zijn. En ook als ik wat verder uit beeld ben, dan kan je me als het goed is nog steeds horen. Dus we gaan het zien. Ik wil trouwens gelijk alle nieuwe abonnees welkom heten. En dankjewel voor het abonneren. Ik vind het echt super tof. Ik hoop dat je ook datgene hier op mijn kanaal gaat vinden wat je een beetje hebt gehoopt en wat je ervan verwacht. Niet al mijn video's zijn zo informatief. En sommige video's zijn er echt op gemaakt om lekker te genieten en mee te genieten eigenlijk van ons leven hier in Zweden. En dat is eigenlijk de intentie van mijn kanaal. Maar af en toe vind ik het ook wel leuk om hele informatieve dingen met jullie te delen. En ik hoop dat dat voldoende is voor je. Ja, ik krijg nog steeds ook best wel vaak de vraag van waar wonen jullie? Nou heb ik dat volgens mij al regelmatig gedeeld in video's. Maar ik kan me voorstellen dat je niet alle video's gaat zitten terugkijken. En dat je dat dus gewoon gemist hebt. Wij wonen dus in Zuid-Zweden, in Småland, vlakbij Oskarshamn. Vanaf Oskarshamn gaan wij een stukje landinwaarts. En daar zit een heel klein dorpje en daar wonen wij. En Oskarshamn is een industriestadje eigenlijk aan de oostkust. En ja, leuke stad. Niet al te groot. Oh, kijk, hier pakt hij veel wind. Die zou ik wel even moeten testen of hij het wel goed doet. Ik ga toch even naar een plekje waar wat minder wind is. Maar ja, Oskarshamn is dus een industriestadje aan de oostkust. Van waaruit de boten ook gaan naar Gotland, naar Öland en ook naar Blå Jungfrun. En dat is een heel klein eilandje die bekend staat als hekseneiland. Er is daar een labyrint die je kan lopen en van de natuur te genieten. En je kan daar dus ook alleen maar met bootje komen. Dus best wel een hele leuke stad om zeker een keer te bezoeken als je dat nog niet eerder hebt gedaan. En de omgeving hier is prachtig. Dus dat is de reden waarom wij hier een beetje zijn blijven plakken. Ja, Richard die is helaas ziek geworden sinds dat hij thuis is gekomen uit Zweden. We hebben afgelopen weekend dan nog wel samen de veetspies opgehaald en wat geordend in de schuur. En daarna ging het eigenlijk alleen maar slechter. Dus hij heeft last van zijn keel weer en koorts. Ik ben inmiddels wel een beetje verkouden geworden. Dus maar een klein beetje aangestoken. Dus ik hoop dat mijn weerstand sterk genoeg is dat we dat gaan voorkomen. Dat ik niet echt ziek ga worden. Maar dat is wel balen. We balen er eigenlijk alle twee weer van. Dus mocht je tips hebben om zijn weerstand te verhogen op het moment dat hij naar Nederland reist, dan hoor ik je echt heel erg graag. Zet ze eventjes hier in de opmerkingen. En dan heb ik ook nog iets leuks. Hoe tof is het als je een uurtje met mij en Richard kan videobellen om al je vragen te stellen. Dus dat wil ik gaan verloten. Dat doe ik op het moment dat we de 5000 abonnees hebben bereikt. En dan ga ik dat verloten onder al mijn abonnees.
Dus ja, dat lijkt me gewoon tof om te doen. En dan kan je al je vragen stellen aan mij en Richard. Dan nemen we eventjes rustig de tijd voor je. Ja, of dat nou hele praktische vragen zijn van rondom het emigreren. Of dat je wat andere vragen hebt. Zolang het maar niet al te persoonlijk wordt. Maar wij zijn wat dat betreft heel open. En ja, we zijn bereid om een hele hoop met je te delen. Dus abonneer je. Dan ga ik bij de 5000 abonnees iemand uitkiezen om dit gesprek mee te houden. Dat lijkt me gewoon heel erg leuk. Dus wie weet ben jij dat wel. En dan zitten we straks saampjes te videobellen. Nou, hoe leuk is dat? Lijkt mij echt heel erg tof. Abonneer je snel en dan hoop ik je straks live te zien. Dan wil ik je ook weer bedanken voor het kijken. Ik hoop dat je dit een leuke video hebt gevonden. En dan zie ik je heel graag volgende week weer terug. Hey dan!